is een behoorlijk zwermpje daar, hè? Ja, de bulk is geen zilvermeeuw, hoor. De bulk is heel iets anders. Het zijn allemaal stormmeeuwen, kokmeeuwen, mantelmeeuwen. Ja. Er zou zomaar nog wel een kleine man tussen kunnen zitten. Eén of twee overwinteren. Kees is dagelijks in de weer om vliegbewegingen van mantelmeeuwen in kaart te brengen. Tessel was langzamerhand zijn strand op kwijtraken. Er moet een nieuw zand opgebracht worden. En dat komt dan van open zee, dus er loop je allemaal van die buizen op het strand waar dat wordt aangevoerd. En die buizen zuigen niet alleen zand op, maar ook krabben, garnalen, schelpen en zelfs hele vissen die daar het zand op gespoten worden. En deze meeuwen hebben dat onmiddellijk in de gaten en reageren daarop door zich juist op de plekken waar het gebeurt massaal op te houden in verwachting van voedsel. Als je zomaar een meeuwenkoloning inloopt, dan zijn het allemaal witte schreeuwlelijken met een grijze rug. Maar als je er 6 jaar in loopt, ja, dan herken je ze gewoon persoonlijk. Als je een tijdje met meeuwen werkt, dan krijg je op een gegeven moment toch meer begrip voor die beesten. En als je dat hebt, als je één keer begrijpt wat het ding aan het doen is, of denkt te begrijpen, want vaak heb je het fout, dan wordt het spannend en dan inderdaad ga je persoonlijkheden zien. En meeuwen, kan ik je verzekeren, hebben waanzinnige persoonlijkheden. De razende bol voor Tessel. De thuisbasis van onze mantelmeeuw. Ze is op zoek naar vet voedsel voor haar 3 hongerige kuikens. Eerst in Hoorn. Maar dan verandert ze van koers omdat ze in de verte iets interessants heeft gezien. Amsterdam. Patatje eten in de Leidse straat. Nog even wat rondhangen in Amsterdam-West. En dan via Zaandam naar Open Zee. Hier gaat ze achter een kotter aan met verse vis. En om 5 uur gaat ze terug naar haar nest om de kuikens te voeden. In totaal heeft ze 332 kilometer op 1 dag afgelegd. Ze ging weg op het moment dat de jongen het heel slecht hadden. Voor het eerst. Haar jongen. Alle, er zat 3 jongen, dat is heel veel. En het spannendste daarna was dat de kuikens de volgende keer woog, na die lange trip, allebei 1,5 ons zwaarder geworden waren. Het rare van deze trip is dat het zo'n atypische trip is. En ze heeft er eigenlijk 2 achter elkaar gemaakt op het moment dat de kuikens zo slecht gingen. Dus het lijkt wel een soort van noodgreep, van er moet nu iets gebeuren. Het gebeurt niet waar ik steeds heen ga, dus ik moet kennelijk van elders komen. Dat heeft ze dus op 2 verschillende manieren gedaan. Deze Amsterdam-trip. En een dag aansluitend was een trip heel ver de Noordzee op. Is van 80 kilometer zeeinwaarts. Daar is ze ook een lange tijd geforageerd. En die 2 dagen samen hebben die kuikens eroverheen getild. Okay. Voor de meeuw bestaat er niet zoiets als natuur. Zij ziet ons land, net als wij dat eeuwenlang ook deden, als bron. Een bron van voedsel of van bouwmaterialen voor haar nest.